Ben je voor het eerst hier of ben je al bekend? Stamp met je voet en zet je handen in de zij. Ik ben de beste streamer van de wereld en wie ben jij? Dus we gaan weer beginnen met een stream 3 van Detroit Become Human. Cyberlife houten etiketten over de mening van gebruikers. Wilt u meedoen? Ja. Great. Let's start. Would you consider having a relationship with an android that looks like a human? Zou u een relatie overwegen met een android die lijkt op een mens? Ja. Do you think that technology could become a threat to mankind? Denkt u dat technologie een dreiging voor de mens kan worden? Nou, dat lijkt me niet. If you had to live on a deserted island and could only bring one object, what would it be? Als u een voorwerp mee mocht nemen naar een onbewoond eiland, wat zou u dan meenemen? Een boek, een telefoon, pen en papier, een console of een instrument? Ligt aan of je stroom op zo'n eiland hebt. Dat lijkt me waarschijnlijk niet. Telefoon is handig. Pen en papier, nou ja, daar heb je niet zoveel aan, denk ik. Een console, als je geen stroom hebt, heb je er ook heel weinig aan. Ik denk een telefoon, dat dat het beste is. Dus een telefoon, zeg ik. Do you consider yourself dependent on technology? Vindt u dat u afhankelijk bent van technologie? Ja. What technology do you most anticipate? Naar welke technologie kijkt u het meest uit? Android, vliegende auto's, ruimtetoerisme of aan hersenen gekoppelde apparaten? Nou, dit is Cyberlife. Dit is Cyberlife etiketten. Het gaat over Androids en alles. Dus ik kijk het meest uit naar Androids, want het zal best wel gaaf zijn. Do you believe in God? Gelooft u in God? Nee. Sorry. Would you let an android take care of your children? Laat ik een Android zorgen voor mijn kinderen. Ja, tuurlijk. How much time per day would you say you spend on an electronic device? Hoeveel tijd besteedt u per dag aan elektrische apparaten? 1 uur, 2 uur, 3, 4 uur, meer of weet ik niet. Wel meer. If you needed emergency surgery, would you agree to be operated on by a machine? Zou u een spoedoperatie laten uitvoeren door een machine? Ja, tuurlijk. Do you think one day machines could develop consciousness? Denkt u dat machines ooit een bewustzijn kunnen ontwikkelen? Tuurlijk. We zijn al zo ver. Tegenwoordig moet dat lukken. En de resultaten. Antwoorden van de wereld. 65% zegt ja, net als ik. Antwoorden, even kijken. Ik zeg nee en 18% is het er met mij mee eens. Heel veel mensen zeggen ja. Maar ik denk het juist niet. Waarom zal dat ooit een bedreiging worden? Dat lijkt me niet, toch? Ik heb gekozen voor een telefoon. En 23% is het met mij eens. Ik heb gekozen voor ja. En 78% is het hierbij mij eens met vraag nummer 4. Met welke techno kijkt u het meeste uit? Ik zeg Androids. En 36% is het met mij eens. Nou, goeie jongens. Gelooft u in God? 44% zegt nee. En ik zei ook nee. Ik zeg hier ja. En 50% is het met me eens. Androids zijn gewoon vertrouwelijk. Dus daarom ook, hè.
Ik heb gekozen voor meer tijd per dag. En 64% is het met mij eens. Want ja, 9 van de 73% zeggen ja, net als ik. De laatste, denkt u dat machines ooit een bewustzijn kunnen creëren? 70% zegt ja, net als ik. Oké. I haven't seen you for a while. It's good to have you back. Dank u, Chloe. We gaan beginnen. Doorgaan. Met Detroit Become Human. Het is alweer eventjes geleden, maar ik had de laatste keer niet echt heel veel tijd. Maar nu wel weer. Dus we gaan weer lekker beginnen met Detroit Become Human. Kijken welke keuzes we vandaag weer gaan doen, wat we nu niet gaan doen. En natuurlijk, we zijn hier op de Androids begraafplaats. Hallo Marcus. Zet jezelf eens in elkaar, jongen. Daarna mag je onder de douche stappen. Dus zo doen we dat. Oké, ook goed. We hebben 4 onderdelen nodig. Zo te zien. Vervang benen. Links en rechts en links en rechts. Zet je beste beentje voor. Ja, nou olifant loopt door. Ja, nou olifant loopt door. Van je 1, 2, 3, 4. En links en rechts en links en rechts. Daar ligt een been. En die is nog goed ook. Kijk, daar hebben we tenminste wat aan. Oh, zo, mag ook. Trek je been eraf. Gooi je weg. Gooi je nieuwe been, pak je nieuwe been, zet hem erop. Hoppa. Het gaat echt makkelijk bij Androids, hè. Hey, als dit bij mensen ook zouden kunnen, dan hadden we veel meer last van alle ziektes en kwaaltjes die we hadden. Als je zo gemakkelijk een been kan vervangen. Dat is niet goed. Rechts en links en rechts en links en rechts. Hoppakee, dat gaat vanzelf. En dan nog een been. Hebben we deze goed. Yep. Adios. Nou ja, dat niet, maar we hebben gelukkig weer een goed been. Hoppa, klik hem er even aan. Alsof het een bouwpakket is. Dat is het ook daar, technisch gezien. En boven er staat ook uiteindelijk onderdelen. Dus technisch gezien is het wel een bouwpakket. Dus als dat je Lego poppetjes in elkaar zet, joh. Het is ook wat. Hallo? Is hier nog iemand? Is hier nog iemand? Is hier nog iemand? Hoi. A place where we can be free.
Find Jericho! Find Jericho! Find Jericho. We will do, Mr. himself. Nou, tussen de graaiende handjes door. Zo willen. Where are you going? Waar ik naartoe ga? In ieder geval niet op een plek waar jij bent. Sla me los, Harry. Fan, Harry, bedankt. Van kapotte onderdelen zoeken. Tussen eenheid. Dit kan ik natuurlijk nog niet doen, want sorry. Dat doen we dus nog niet. Oeh. We gaan op zoek naar... Where can we cross? And then? I don't want to live anymore. Sorry. Spijt me zo. We kunnen toch niks doen. We kunnen niks doen. Hij is zo half dood. Het spijt me. Het spijt me oprecht. Het spijt me zo oprecht. Kijk, die is goed. Wow. Lawine. Zo. En we kunnen weer wat zien.
zich wel grappig aan die losse inhoud onderdelen. Nope. Nope. En dan gaan we het verder zien. We gaan nog niet klimmen. Kijk, deze is goed. Please, please don't do that. I want to live. Het spijt me. Maar ik moet het hebben. Ik kan niet anders. Het spijt me zo. Ik ben weer heel. Marcus, je hebt het overleefd, oude reus. Oude reus, Marcus. We zijn er weer bovenop gekomen. Nou, verwijder de chip even. Hoppa, goed gedaan Marcus. Het leven begint weer, het leven gaat weer verder met Marcus. En nou zijn we niet te onderscheiden van een mens of een android. Op zoek naar Jericho. Mijn naam is Marcus, inderdaad.
eerste stuk is allemaal goed. Hier heb ik een paar dingen vergeten. Waarschijnlijk al andere dingen of zoiets. Maar dat maakt niet uit, want ik heb het goed gedaan en we gaan weer verder. Yo, Connetje. Hoe is het dan met jou, jongen? Nou, ik weet dat ze daar is, maar ik moet even iets begluren. Even kijken of ik al een paar keer dood ben gegaan. Zover ik weet nog niet. Nee. Er staat nog geen graf van mij. Dus... ik ben ook nog niet dood gegaan. Daar ben je. Ik weet dat je daar bent hoor, maar... zoek Amanda. En die heb ik gevonden. Maar we gaan nog niet naar de toe. Ik ga eerst nog eens even deze... dingen... dat doet nu nog niks. Dit komt later van pas. Ja, we hebben het nu gedaan. Het komt later van pas. Nu ben ik daar. Dus dan gaan we hierheen. Yo, Amanda, jonge vrouw. Hallo Amanda. Hello, Amanda. Dat zei ik. Connor, it's good to see you. Finding that deviant was far from easy. You showed great skill in your investigation. But you knew deviants could be unstable. You should have been more cautious. I thought I could make it talk. Amanda. It was a judgment error. Never mind. I'm sure you'll be more careful in the future. The interrogation seemed Mag me misschien niet Amanda. challenging. Want dat is What wel did you hier think of the deviant? Deviante. I prevented it from being damaged, so we might still learn something by analyzing it. This Lieutenant Anderson has been officially assigned to the deviancy case. What do you make of him? Wat gaan we kiezen, mensen? Aardig.
is obviously not what I was expecting. But I don't have enough information yet to form a definitive opinion. Unfortunately, we have no choice but to work with him. What do you think is the best approach? I will try to establish a friendly relationship. If I can get him to trust me, it will be helpful for the investigation. More and more androids show signs of deviancy. There are millions in circulation. If they become unstable, the consequences will be disastrous. You're the most advanced prototype CyberLife has ever created. If anyone can figure out what's happening, it's you. You can count on me, Amanda. Hurry, Connor. There's little time. Er is genoeg tijd hoor. Het is net zoveel tijd als ik ervoor maak. It's okay. It's okay, just relax. Can I help you? I'm here to see Lieutenant Anderson. Do you have authorization? Yes. Lieutenant Anderson hasn't arrived yet, but you can wait at his desk. Bedankt. En tot ziens. Of zoiets. Hallo? I'm looking for Lieutenant Anderson's desk. It's that desk right there. De wetten van de robot opvoeden. L.A. Anderson. Lieutenant Anderson. Gevonden. Excuse me. Ik ben robot. Do you know what time Lieutenant Anderson usually arrives? Depends on where he was the night before. If we're lucky, we'll see him before noon. Thanks. Listen, En we mogen weer opstaan en we zitten er. Echt briljant. Call Hank Anderson. Hi, this is Hank. Not here at the moment. You can leave a message if that's what turns you on, but don't expect me to call back. Beep. Whatever. Lieutenant Anderson, this is Connor. I'm the android sent by CyberLife. It's almost noon, and I'm waiting for you at the office. Dat bedoel ik.
Yo. It's good to see you again, Lieutenant. Oh, Jesus. Hank! In my office. I've got 10 new cases involving androids on my desk every day. We've always had isolated incidents. Old ladies losing their android maids and that kind of crap. But now, we're getting reports of assaults and even homicide, like that guy last night. This isn't just CyberLife's problem anymore. It's now a criminal investigation, and we've got to deal with it before the shit hits the fan. I want you to investigate these cases and see if there's any link. Why me? Why do I gotta be the one to deal with this shit? I am the least qualified cop in the country to handle this case. I know jack shit about androids, Jeffrey. I can barely change the settings on my own phone. Everybody's overloaded. I think you're perfectly qualified for this type of investigation. Bullshit! The truth is, nobody wants to investigate these fucking androids, and you let me hold in the bag. CyberLife sent over this android to help with the investigation. It's a state-of-the-art prototype. It'll act as your partner. No fucking way! I don't need a partner, and certainly not this plastic prick. Hank, you are seriously starting to piss me off. You are a police lieutenant. You are supposed to do what I say and shut your goddamn mouth. You know what my goddamn mouth has to say to you? Okay. Huh? Okay. I'll pretend like I didn't hear that. So I don't have to add any more pages to your disciplinary folder, because it already looks like a fucking novel. This conversation is over. Jeffrey, Jesus Christ, why are you doing this to me? You know how much I hate these fucking things. Why are you doing this to me? Listen, I've had just about enough of your bitching. Either you do your job or you hand in your badge. Now, if you'll excuse me, I've got work to do. Well then, I won't keep you any longer. Have a nice day, Captain. It's an honor to be working with you, Lieutenant. I'm sure we'll make a great team. In any case, I'd like you to know I'm very happy to be working with you. I'm sure we'll make a great team. Is there a desk anywhere I could use? No one's using that one. Have you known Captain Fowler for long? Yeah. Too long. I was wondering, do you always arrive at the office at this time? I arrive when I arrive. Stop busting my balls, okay? You have a dog, right? How do you know that? The dog hair's on your chair. I like dogs. What's your dog's name? What's it to you? Sumo. I call him Sumo. You're a Detroit Gears fan, right? Denton Carter scored 53% of his shots from the three-point line yesterday. Did you see the game? That's what I was watching at the bar last night. Oh. Do you listen to Knights of the Black Death? I really like that music. It's full of energy. You listen to heavy metal? Well, I don't really listen to music as such, but I'd like to.
If you have any files on deviants, I'd like to take a look at them. Terminal's on your desk. Knock yourself out. .243 files. First dates back 9 months. It all started in Detroit and quickly spread across the country. An AX-400 is reported to have murdered a man last night. That could be a good starting point for our investigation. Dat valt wel mee. Ik heb niks vermoord, hè. I understand you're facing personal issues, Lieutenant. But you need to move past them. And... Hey, don't talk to me like you know me. I'm not your friend, and I don't need your advice, okay? I suggest you sort out your personal issues and let me work with someone more competent. Listen, asshole. If it was up to me, I'd throw the lot of you in a dumpster and set a match to it. So stop pissing me off. But things are gonna get nasty. Lieutenant? I'm sorry to disturb you. I have some information on the AX-400 that killed the guy last night. It's been sighted in the Ravendale district. I'm on it. De keuzes, hè? is allemaal zoveel. Soms een beetje moeilijk, want ja, dan weet je niet goed wat je moet kiezen en dan maak je de verkeerde keuze. Maar ja, zoals ik net bij Amanda zei, ik probeer Henk gewoon te vriend te houden en dat is het beste wat je ooit kan doen. Want ja, vrienden die zijn er voor jou en jij bent er voor je vrienden. Daar liggen de 2 androids. Alle 2. Karen is een android. En Alice. Alice ook. Spoiler. I'm sorry, I didn't mean to wake you. So it wasn't a nightmare? No. Oh. No, it wasn't a nightmare. Sad. How about a nice warm bath? And then we can go out and try to get you something to eat. What do you say? Okay. I'll run you a bath.
Mooie haartjes. Ander kleurtje. Zo. Chip verwijderen, net als we bij Marcus hebben gedaan daar straks. En ze is net als een mens. Er zit geen eens heel veel water in, maar ja. You're pretty like that. You really look like a human now. Your bath's ready. The victim's name was Todd Williams, an unemployed man from Corktown. According to initial reports, he was shot by his android, an AX-400. The android fled the scene, and a police search is now in progress. Reporting live for Channel 16 News, I'm Josh Douglas. Oops. I didn't want to hurt him, but he was gonna kill us. What are we gonna do? We have nowhere to go. And the police are looking for us now. Do you have any family? Anyone who could help us? No. It was just Dad. Oh, zo zielig. That android yesterday, he gave me an address. He said we could get help there. Could be worth a try. Hoi. Hoi hoi. Even kijken. It's us against the world, Alice. Just the two of us. We have to learn to trust each other. I Komt only goed, have you, Alice. and you only have Vertrouw me. op mij. Ik vertrouw And jou, I'm jij gonna do vertrouwt mij, everything I dus het can to komt make you allebei happy goed. again. Oh. So cute. So cute. Finish getting ready. I'll go out and find some food for you, and then we can get going. Hallo allemaal. Even kijken, wat gaan we doen? Nou, die kan lopen, hè. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Lieutenant Anderson, Detroit Police. Looking for a female android robbed a store down the road last night. You seen anything? An android? No. I don't think android's here. Have you seen anyone that looks like this? Fuck. I knew there was something weird about her. She came in last night. She was dressed normal, you know? There was no way I could tell. She's still here? Yeah, probably. Room 28. Thank you. Dank u. Ben, yeah, still at the motel. Send some uniforms and cordon off the area. I'm heading towards room now. You wait in the car. Joh, ja. You're
You're going to need me, Lieutenant. I know more about androids than you do. Listen, I'm tired of you talking back to me. You're a machine, so shut the fuck up and do what I say. Yes, yes, All I yes. want is to accomplish my mission. I'm sorry if that upsets you. You want to see the end of your mission? Stop busting my fucking balls. Sorry, Henk. Ik wil je graag te vriend houden. Lekker bezig, mensen. Oh, neem de trap wel, gast. Onze Connor. Ondanks dat ik weet wat er gaat gebeuren, vind ik het flink spannend. Er is niemand meer. Gelukkig ook. Niet in de badkamer kijken, alsjeblieft. It's gone. It's gone. Shit, that's them! Stop! Quick, call it in! Which way did it go? That way. They're headed for the train station. Rustig aan doen. Ik weet niet wat ze worden gepakt. Nou, kommetje. Nog wel lekker rustig. Oké. Verder doen. Even een rondje om de auto, hoor. They're over there! Ik ga het even anders doen, denk ik. De volgende keer even kijken. Ik kan nog wel even, maar... Wacht. Sorry, maar ik moet even wat anders doen.
This is your story chart. It shows what parts of the story you've explored and what parts you've missed. You can track the choices made by other players and do many other things besides. You can use this chart to replay from any point in the story, but the people who designed me recommend that you play through at least once without going back, no matter what happens. Either way, it's your story. Klein stukje opnieuw. Ik wil even kijken of ik wat anders kan doen. Ik was niet helemaal tevreden. Het spijt me, mensen. Het spijt me. Geduld is een schone zaak, zeggen ze. Dat zijn we weer. Nog een keer, maar ik moet gewoon doorlopen, denk ik, daar, zometeen. Misschien dat dat helpt. Als ik tijd verspil dan. I'm sorry, I didn't mean to wake you. So it wasn't a nightmare. No. Het is zo makkelijk dat je scènes opnieuw kunt spelen. Je moet het natuurlijk ook niet te veel doen, want dat maakt het natuurlijk niet leuk, maar... You must be starving. You should take a bath and then we'll go out and find you something to eat. What do you say? Okay. I'll run you a bath. Knip uw haar elke dag. Begin dan met een lach. Begin de dag met een lachje. Begin de dag met een dans. Want vrolijk is in een ogen. Die lacht de hele dag. Tenminste, dat zeggen ze. Ik had net blond. Dus dan gaan we natuurlijk voor blond. Chipje verwijderen. You're pretty like that. You really look like a human now. Mooi schilderij, mooi schilderij. You bastard.
gaat er naartoe, Alice? Oké. The victim's name was Todd Williams, an unemployed man from Corktown. According to initial reports, he was shot by his android, an AX-400. The android fled the scene, and a police search is now in progress. Reporting live for Channel 16 News, I'm Josh Douglas. I didn't want to hurt him, but he was gonna kill us. What are we gonna do? We have nowhere to go. And the police are looking for us now. That android yesterday, he gave me an address. He said we could get help there. Could be worth a try. We can't change the past, Alice. But we can decide the future. We're gonna pull through, and soon all this will just be a bad memory. Zo lief. Finish getting ready. I'll go out and find some food for you, and then we can get going. Mensen, één moment, ik ben zo bij jullie terug. Dan gaan we weer verder. We gaan weer verder. Ik ben weer terug. Lieutenant Anderson, Detroit Police. Looking for a female android robbed a store down the road last night. You seen anything? An android? No, I don't think androids here. Have you seen anyone that looks like this? Fuck. I knew there was something weird about her. She came in last night. She was dressed normal, you know? There was no way I could tell. Is it still here? Yeah, probably room 28. Thank you. Ben, yeah, still at the motel. Send some uniforms and cordon off the area. I'm heading to a tour now. You wait in the car. I think it's best if I go with you. Listen, I'm tired of you talking back to me. You're a machine, so shut the fuck up and do what I say. All I want is to accomplish my mission. I'm sorry if that upsets you. You want to see the end of your mission? Stop busting my fucking balls. De trap is.
is hier niemand. It's gone. Gelukkig wel. Hier niets doen. Fuck, that's them. Hey, stop! Police! Which way did it go? That way. They're headed for the train station. Gaat nog rustig blijven. Dankjewel voor... Ik zeg bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Adios mensen. Jullie zijn geweldig. Ik ben geweldig. En bedankt.